Ik was wel een beetje verbaasd, maar ook wel opgetogen. Niet alleen voor mezelf, maar ook wel voor de mensen waarmee we dit bereikt hebben. Het Youth-project is een onderzoek naar hersenontwikkeling van kinderen. We hebben heel veel data verzameld, maar het was allemaal data die ook privacygevoelig is. Dus we hebben allerlei maatregelen getroffen om de data op een veilige manier met onderzoekers te kunnen delen.